30 december. Geestestaal en bruidstaal. 4. En de geest en de bruid zeggen, kom. Openbaring 22, vers 17. Lezen Openbaring 22, vers 17 tot 21. Door het geloof weet ik bij voorbaat dat in het grondleggende oudejaarsavondgebed van de bruid mijn stichting liggen moet. En dan komt er voor dat geloof van achteren ook bevestiging van dat geloof. Met andere woorden, dan vinden we achteraf ook dat inderdaad deze overweging ontsticht met een bepaalde oudejaarsavondstichting. Immers, deze overweging zuivert ons laatste gebed van dit jaar. Want zij leert mij dat ik eigenlijk zo weinig dat positieve heb waarover we de afgelopen dagen spraken, het verlangen naar de komst. We zien terug, zo weemoedig, op het voorbijgaande. Met andere woorden, op wat niet meer komt, op onze nooit meer tot ons komende doden, op ons nooit meer komende jaar van kansen, op ons nooit meer komende verloren geld, onze nooit meer komende verleden tijd. Wij letten zo erg op wat ons tussen de handen wegcijpelt en staan nu als verdwaalde, maar ook een beetje dwingerige kinderen bij de deur van het paleis van God en vinden dat de koning daar in dat paleis toch eens met ons moest meeleven. We laten hem zo eens zien wat er al tussen die vingers weggelopen is. Vindt hij dat niet stichtelijk? Hij hoort ons toch zo graag? Maar dat laatste is niet waar, en dat is nu juist de moeilijkheid. Hij hoort ons op zichzelf, ons op onszelf, zou men schelpertjes ervan kunnen maken, helemaal niet graag. Want wij zijn altijd iets anders dan een ding op zichzelf. Want wij zijn overeenkomstig het gebod of er tegenin. Wij zijn overeenkomstig God of we zijn het niet. En nu hoort hij het gebed zo graag. Ons hoort hij slechts dan graag als wij in ons bidden vertonen die herstelde menselijkheid met alles wat daarin weer leeft naar de oorspronkelijke werkelijkheid van Gods beeld, voor zover die herstelde zuivere menselijkheid weer in ons bidden is hervonden. Met andere woorden, hij vraagt, hij luistert of wij positief roepen om het positieve, dat het komen heet. Het komen van de Zoon van de mensen, de bruidegom van allen. Is dat geen zuivering van de gebeden? O, nu schamen we ons. We neigden ertoe hem naar ons toe te dwingen. Dat hij ging staan bij ons verse graf, bijvoorbeeld. We haalden hem graag neer tot onze plekjes van vakantie, dat wil zeggen onze plekjes van leegloperij. We denken dan dat zo'n plek van pauze, zo'n plekje van vakantie, wel stichtelijk en dus sabbatachtig is, als er maar een bijbeltekst bij te pas gebracht is. En als we er zo nog eens toe verwaardigd werden, niet al te erg uit onze rol te vallen. Maar zo gemakkelijk zijn de dingen gelukkig niet. Ze waren dan zo vreselijk goedkoop. Nee, hij kent geen pauze en geeft geen vakantie, en heeft niet eens er lust in tot onze sabbat in te gaan. Laat staan dan in te gaan tot onze namaak sabbat. Hij zegt ons letterlijk in zijn woord dat wij tot zijn sabbat moeten ingaan. Met andere woorden, dat wij op 31 december 2012 hebben rust te vinden in datgene waarin hij rust vindt, dat is te rusten in de komst, in de beweging, in dat wat op weg is, wat niet wegcijpelt, maar krachtig op ons aanstormt, met gericht en met genade. Nu haalt hij mij van mijn particuliere zaakjes weg, want hij komt tot ons. Hij is geen bruidegom van mij op mijzelf, doch bruidegom van de kerk. Eerst daarin kan ik hem bruidelijk zien en dienen. Nu haalt hij mij van mijn grafsteen of mijn grafversiering vandaan
en wijst mij op Gods wagens boven het luchtig zwerk. Ze zijn 10 en 10 maal 1000 sterk en woelen 1 maal alle graven open. Hij haalt mij met 1 ruk uit het mijne, dat ik esthetisch zie, en zet mij over in het zijne. Hij heeft nog grote lust aan die zoon die zijn lentefeest nog hebben moet. Ik kan morgenavond geen enkel particulier zaakje aan hem kwijt, tenzij dan in de kerk. Want die gemeenschap is de bruid. En zij alleen dus is voor de bruidegom het komende grote ding. En wonderlijk, ik kan bij deze bruid alleen maar vrolijk zijn in hem. Want naast de zuivering van de bruid, die immers in mij, haar lid, zich wil voltrekken weten, komt ook de grote vreugd. Er is een feest op komst. Zingen, Psalm 90, vers 7.